Het is 4 voor, er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. De PVV is van doel Frieske gemeenten te veroveren. De Partij van Wilders rucht om de oude vooral op de landelijke politiek en de provinciale steden. De volgende stap is om zo vol mogelijk zitten in gemeenterieden te krijgen. Hoe een paar weken is er een landelijke partijbijeenkomst van de PVV, hoe de gemeenteraadsverkiezings. Daar hebben we in hoger gemeenten de Partij van Wilders Maidwan zal. Sowieso in Ljout, dat zou heel mooi zijn als we in Ljout Maidwan kennen. Maar ook in andere grote gemeenten zoals Smellingelaan en de Zuidwesthoeken willen we heel graag Maidwan. En ook bijgelijks in het noordoosten van de provincie, dat je hem heel soort stem krijgen, hè? Ja, zeker. Als we daar geschikte kandidaten vinden kennen, want daar stiert of valt alles bij, dan zullen we daar zeker Maidwan. Daar hebben haar al het tiental mensen melden vanuit de hele provincie die het actiever willen voor de PVV. Er is een grote kwart van vrijwilligers bij het KNRM reddingsstation op Lauwerzeeg. Vliegen hier kwamen er wel een paar Nijmeesken bij, maar daarmee zijn de problemen nog lang aan het voorbij. Station Lauwerzeeg is een van de nieuwe reddingsstations in Nederland. Dat is de Koninklijke Nederlandse Reddingsmaatschappij vrijwilligers verzekerd. De ploeg van 10 vrijwilligers die ter nou binnen, maar zo maanden lang 24 uur daags beschikbaar wijzen. En dat kennen we eens net, dus matten de meesten bij. Nou, zie ik zou al 4 of 5 mensen bij hebben. Goeie mensen voor hoe het deed. Maar dat is net het enige. Want wie ken ik wel mensen gebruiken aan de wal, zeg maar. Hè? Voor het onderhoud en voor het skimmeidje en voor de boordhimmel en dat soort dingen. En daar ben we echt naar op ziek. Hoe kent dat? Ja, er is een verloop. Hè? Dat is een best druk baantje naast je eigen. En dat, op een gegeven moment houdt dat een keer op omdat de gezinnen net al heeft of dat een nieuwe baan komt, een vaste baan ergens anders. En dan kun je net meer betierd hier wijzen. De gebitsverzwarging van patiënten in ziekenhuizen kan stikken beter. Dat concluderen ze bij het MCL in Ljouwert. Daarom is er een speciale informatiedag houden. Kom je in het ziekenhuis te lezen, dan ben je in gewoon geval afhankelijk van de verpleegkundigen die je gebitskien horen matten. Want het komt voor dat een patiënt zijn eigen tosken net poetsen kan. Maar verplegend personeel weet vaak te min hoe de moederzorg. Voor de verpleging en patiënten weer dan ik de mogelijkheid om vragen te stellen over gebitsverzwarging. Op welke manier moeten we een mond verzorgen? In welke positie kunnen we de patiënt het beste neerzetten? Is dat zittend of is dat liggend? Wat voor foefjes heb je om kleine kinderen te poetsen? Allerlei dat soort vragen. Nevens de experts van het MCL zoenen verpleegkundige opleidings ik meer omdenken hamatten voor de moederzorg. Bij een onrieding op een Ljouwerdiek bij Marm is juist een 21-jarige fietser uit de plak om het leven kwam. Hij was skept door een auto bij een fietsoerstekplak. De auto werd bestuurd door een 29-jarige Marmer. De slachtoffer had bij het oerstekken de auto elke dag naar de holle schoen. Tjoegen hebben we het reanimeren in West. En ik de traumahelikopter werd inzet. Het heeft net geholpen. De man is op het plak van het ongeluk stoorn. Het skaalzwemmen in de gemeente Dantemediel moet afgeschaft worden. Dat vindt het college van BMW. Na de verkeer van zwembad De Frosk in de Westerijn, onder de Konengroep, heeft Dantemediel er geen hulp meer voor. De meeste ben hebben al zwemles, boeten de squal om. Hij is in groep 6 nog geen diploma, dan betelt de gemeente. De gemeente die praat aan deze man hoe het vaststel. De Occupy-beweging in Ljouwert gaat gewoon terug, omdat er wat verhoort in de vrouw. Dat zijn de demonstranten die haar een kamp opslaan in het centrum van Ljouwert. Dus banken en verzekeringskantoren in protesteren zij het in de graaikultuur van de hege heren. Dat zij dat nemen. Net elke nien is wies maar haar wijzigheid. Goedemorgen. Langharige, ongewassen hippies die niet willen werken. En ja, daarmee wordt eigenlijk tekort gedaan aan de ideeën die wij hier proberen uit te dragen. En dat merk je dus hier op straat? Ja, er wordt ons toch wel regelmatig nageroepen van ga toch werken of zulke soort dingen. Dat is wel zonde. Sportclub Cambuur heeft voor de tweede keer op Rie gewonnen. In eigen huis waar het AGOVV verslaan met 2-0. De eerste helft is min van beide kanten, maar de tweede helft begint een stuk aardiger. Melvin de Leeuw met de paas op Mark de Vries. En na een tellen is het 1-0 voor Cambuur. De nieuwe goal van de Vries dit seizoen. De thuisploeg komt net een moment in de zwierigheden en na een dik hoeren beslist Ozan Turk, maar dit afstandsschot de wedstrijd. Cambuur wint met 2-0 en krijgt nu op maatje van 3 zwieren wedstrijden. We krijgen nu een behoorlijk pittig programma voor onze kiezen met directe concurrenten die net boven of net onder ons staan. Dus we zullen de komende weken nog vol aan de bak moeten.
Brengt dus bij het waar. Joen en vannacht opklarings en mist of dichte mist. Het wordt een gratis strijden fjouwer en dan stiert net volle wien. Morgen begint de dag, maar mist soms ik dichte mist. De zinnen het dreig, maar kan de letter nog wel oren terugkomen. Het wordt een gratis 10 morgen en dan stiert een zwakke ontmatige wien. En die komt uit verschillende richtings. Morgen Joen en morgen nacht op een eikans op dichte mist. En dan zag je deze kwartiertjes dadelijk heer en meesken. En ik meld me maar meer Friesnijs aan om 6 uur.